Goedemorgen. Vaak hebben we de neiging pas iets nieuws te doen als we er helemaal klaar voor zijn. En dat is ook makkelijk, want als de zon schijnt, als werk rustiger wordt, als ik fit genoeg ben, zou het natuurlijk ideaal zijn. Maar goed, wat top werkt tegen dit uitstelgedrag, is op een dag gewoon beginnen. En die dag is vandaag. Dus net een oude vakantiekamer afgestoft, gaan we eens een poging wagen. En dus welkom midden in dit project. Want, wat zijn we aan het doen? We zijn bezig een multiplex tv-meubel te maken. Dit paneel wordt de bovenkant van het meubel. En nu dus omgedraaid, kijken we naar de binnenzijde van het paneel. Meteen vallen de knoesten op in het hout die we in dit project slim gaan wegwerken, zodat ze uiteindelijk niet zichtbaar zullen zijn. Verder zie je hier langs de linkerrand de groef waar de schuifdeurtjes uiteindelijk in zullen vallen. Rondom de schuifdeurtjes zijn alle panelen 3 mm ingefreesd, met uitzondering van dit bovenpaneel. Daar is het paneel 9 mm ingefreesd, dit zodat je de schuifdeurtjes er uiteindelijk nog uit kunt halen. Dus ook de zijpanelen zijn 3 mm ingefreesd, zodat de schuifdeurtjes altijd strak de rand afdekken en je nooit door de spleet langs het deurtje door kunt kijken. We gaan nu het skelet van de kast ondersteboven opbouwen. We doen dit ondersteboven omdat het bovenpaneel bevestigen extra aandacht vereist. Om natuurlijk geen zichtbare schroeven bovenop te zien. Voor de onzichtbare bevestiging van deze bovenplaat zie je me houten deuvels en houtlijm gebruiken. Voor een sterke maar onzichtbare bevestiging. De oplettende kijker heeft mogelijk ook al gaatjes in de staande zijpanelen gespot. Deze zijn om uiteindelijk plankjes op een van de 3 hoogtes te kunnen hangen. De hap rechtsonder uit dit paneel is niet zomaar. Hier komt het meubel voor de stopcontacten in de wand te staan en is ruimte nodig.
Oké, even pauze. Want wat moet het nou eigenlijk worden? In eerste instantie hebben we wat schetsen gemaakt wat we zouden willen. En twijfelden qua hoogte van het meubel. Het eerste idee was om een hoger model te maken voor meer opslag en ideale hoogte om de tv op te zetten. Ook hebben we het meubel even in 3D uitgetekend. Waarbij het mooie is, als je dit in 3D hebt uitgetekend, je het zo aan AI kunt voeren om er een strakke render van te maken. Hierdoor zagen we in dat voor ons het hoge model wat te massief zou worden. Dus een tweede idee om een lager model te bouwen en de tv op te hangen. Hiervan hebben we ook talloze versies uitgetekend. En weer een paar renders gemaakt, waar we erg tevreden over waren. En wat we hier dus aan het maken zijn. Hier kijk je dus ondersteboven naar het middendeel van het meubel, waar in het onderste vak in het midden uiteindelijk de versterker zal komen. Zo, we kunnen nu bijna het meubel omdraaien en de bovenkant en dus de mooie kant van het meubel gaan bekijken. Enkel nog een paar laatste schroeven erin. Ah ja, en toen stopte de camera ermee. Het mooie van deze camera is namelijk dat hij maar maximaal 7 minuten kan opnemen in deze resolutie. Eerst dacht ik dat het misschien kwam door de SD-kaart of de maximale bestandsgrootte of zo, maar het blijkt dat het met oververhitten te maken heeft. Deze 7 minuten hielden me elke keer wel scherp, maar het heeft er ook wel voor gezorgd dat ik een paar shots mis.
Volgens mij begon de video met het verplaatsen van de tafelzaag. En dat ben ik hier weer aan het doen. En ik ga hem zo nog een keer verplaatsen. En hier ga ik hem weer verplaatsen. Door soms smalle lange planken of soms op brede korte platen te zagen, kun je de tafelzaag eigenlijk eindeloos blijven verplaatsen. En omdat de vloer hier alles behalve waterpas is, heb ik besloten de stelvoetjes onder de workmate te gaan gebruiken. Die ik overigens nog nooit gebruikt heb en eigenlijk ook niet wist dat ze eronder zaten. En ze zijn dus ook aardig vastgelopen. Maar dit is zeker de moeite waard. Want ja, er gaat toch niks boven omsteltijd verkorten. Bij het doen van nieuwe dingen in projecten hou ik er altijd van diverse testproefstukken te maken. Op dit reststuk zie je diverse testen van de houtlak, waar het doel was om de multiplexer het zo ongelijk mogelijk uit te laten zien en de vergeling die je normaal krijgt als je multiplex lakt, te voorkomen. Hier zijn we uiteindelijk uitgekomen op een eigen mengsel van 30% whitewash lak en 70% blanke lak. Maar dit plankje heeft zelfs nog een tweede functie, zoals je kon zien. Het fungeert ook als testschuifdeur om de ideale hoogte van het schuifdeurtje te testen. Ondanks dat de pocket holes die we net zag maken niet zichtbaar zijn,
als je normaal naar het meubel kijkt, wil ik ze toch even opvullen. Liefst doe ik dit met restzaagsel van het project, zodat het meteen de juiste kleur heeft. En door dit te mengen met houtlijm krijg je een super simpele houtvuller.
Ook hier ben ik weer een testproefstuk aan het maken. Ditmaal van de greepjes voor in de schuifdeur. De grootste uitdaging die ik hier had, was om ten eerste de bovenvrees niet te laten inbranden. Wat lastig is, doordat je hem van boven schuin in moet brengen, omdat het greepje zich midden in het werkstuk bevindt. En de tweede uitdaging is eigenlijk toch een beetje geluk hebben dat je in een mooie laag van het multiplex terechtkomt, wat toch ook lastig te voorspellen bleek te zijn. Hier zie je de uiteindelijke greepjes in de schuifdeuren zitten. Oh, het schuifdeurtje klemt, terwijl het eerst soepel liep. Maar zoals je hier ziet, is hij krom. Hij is krom getrokken met het lakken. Toen was het 30 graden en lag hij niet goed ondersteund tijdens het drogen. Dus hier zo'n goed mogelijke poging doen om hem terug te buigen. Nou, het meubel zat er mooi bij en we zijn er erg tevreden over. Toch ook weer een aantal dingen geleerd, zoals het kromtrekken van de schuifdeur en ook het scharnierdeurtje midden onderaan is uiteindelijk nogal onlogisch. Er liggen wel spullen in die ik eigenlijk nooit nodig heb, maar terugkijkend had het natuurlijk veel beter een lade kunnen zijn. Dank voor het kijken en heb je nog tips, dan hoor ik het graag. Ciao!